Je woont alweer even in Nederland en begint nu je leven in Breda op te bouwen. Daar heb je hulp bij nodig. Je krijgt bijvoorbeeld te maken met veel financiële regelingen in Nederland. Je hebt recht op een aanvulling op je inkomen. Dit noemen we toeslagen. Het aanvragen van deze toeslagen duurt ongeveer 3 maanden. In de tussentijd moet je al wel kosten betalen. Daar kan de gemeente Breda je bij helpen. Dit heet budgetbeheer. Wat betekent dat voor je? Budgetbeheer houdt in dat je uitkeringen en toeslagen worden beheerd en verdeeld over je vaste lasten. Denk hierbij aan huur, gas, water, licht en zorgverzekering. Het bedrag dat overblijft geef je zelf uit aan bijvoorbeeld boodschappen, kleding en je telefoonrekening. Direct na aankomst in Breda vraag je samen met je begeleider budgetbeheer aan en teken je een overeenkomst. Je maakt de afspraak voor minstens 3 maanden. Heb je meer tijd nodig om je financiën te regelen, dan kun je langer gebruik maken van budgetbeheer. Dit kun je bespreken met je begeleider van vluchtelingenwerk of de gemeente. Met budgetbeheer blijf je zelf de verantwoordelijkheid over je geld houden en kom je niet meteen in de problemen wanneer je nog niet al je inkomsten hebt. Zo heb je meer tijd en ruimte om een goede start te maken in Breda. We zijn benieuwd naar je ervaringen.